Daar ga je niet vanuit dat dat ooit in je leven gaat gebeuren. Maar volgens mij, als we er dan nog zijn, gaat het volgend jaar gebeuren. Het grootste dialectpopconcert ooit gaat plaatsvinden. En geen kind op zien en iedereen die wil in de Ziggo Dome! Nu gaat het gebeuren. Dat klopt. Ja, nu gaat het gebeuren, ja. 25 januari 2026 staan Lex Uiting en ik samen met het Metropoolorkest en 10.000 Limburgers in de Ziggo Dome! Ziggo Dome, dat is eigenlijk het grootste poppodium dat je in Nederland kunt bedenken. En hoe is dat? Kijk, met in mijn optiek het beste orkest van de wereld, het Metropoolorkest, en met de beste liedjeschrijver van Limburg, Frans Pollux. Ja, als je je in die sferen mag begeven, ja, dan is dat natuurlijk voor mij als een warm bad. Ik vind dat heel vet, ja. Ja, dat is voor mij eigenlijk ook wel een beetje een droom die uitkomt in zo'n grote bak optreden. Ik dacht, Concertgebouw, oké, dat is misschien te klein als je zag hoeveel mensen graag nog bij die theatertour wilden zijn. Maar dan zouden we er ook 2 kunnen doen in het Concertgebouw. En AFAS vond ik al gewaagd. En Zico, ik vond het een belachelijk plan. Lekker dit. Het is met jacuzzi, man. We hebben al onze eigen liedjes, of tenminste de liedjes waar we van dachten, dit zijn mooie liedjes om met dat Metropoolorkest te doen. Die hebben we laten arrangeren door het Metropoolorkest. Dit is ook voor onszelf het grootste wat we ooit gedaan hebben. Dus dit moeten we ook van alle kanten zo laten voelen en zo laten klinken. Eén verrassing zou wel te gek zijn, toch? Misschien iemand uit Limburg die al in Amsterdam woont of zo. Nou, moeten we eens over nadenken. We hebben nog een jaar. Heeft Chantal Jansz al ja gezegd? Een volgende vraag. Nee.